Elk jaar op 23 april opent de Engelse tuin weer haar poorten voor bezoekers. Dit gebeurde zaterdagmiddag, waarbij de aanwezigen onder andere van een concert van jongerenkoor Sing konden genieten. Dit jaar is alweer het 4e seizoen voor de tuin bij het gemeentehuis. Ter gelegenheid daarvan openen we met de presentatie van een nieuw kunstwerk. Dat blijft hier een aantal jaren staan en dat is de boot achter mij, de veerboot van de mythologie. Die is gemaakt door Jozef van den Ende en die wordt zo meteen gedoopt. De boot heb ik gemaakt naar aanleiding van het mythologische verhaal uit de Griekse mythologie. Wat vertelt dat Charon, de veerman, de zielen die betalen overzet naar over de rivier de Styx naar het zielenrijk. En dat is een beetje, dat is ook wat gegeven dat ik zelf ouder aan het worden ben. Dus om je heen dienen zich meer sterfgevallen aan. En zonder daar dramatisch over te willen doen, heb ik dat thema genomen om het verder uit te werken. Het gaat over vergankelijkheid, over het leven wat je leidt. Je begint als jong, sterk persoon en je wordt zwakker als je ouder wordt op een gegeven moment. En zo gaat het bij de boot ook gebeuren, want hij is onbehandeld. Hij gaat gewoon roesten en op een gegeven moment gaat hij uit elkaar vallen. En dat wil de kunstenaar de vergankelijkheid van het leven nog mee benadrukken. Deze veerboot was voor Van den Ende het eerste werk in de tuin. Het is ook eigenlijk het eerste grote beeld wat ik ergens neer heb gezet. Ik heb wel beelden en andere kunstobjecten gemaakt, maar die zijn uiteindelijk via tentoonstelling staan die weer bij mij in het atelier. Het kunstwerk was in eerste instantie in ontwerp van hout en keramiek. En ik sprak hem daar een keer over aan van, ga je dat nog een keer hufterproef uitvoeren? En toen zei hij, ja, dat wil ik wel, maar ik heb geen plek om het neer te zetten. Ik zeg, nou, dat hebben wij wel. En toen is hij begonnen om het te maken. We hebben sponsors gezocht om het metaal te kunnen betalen. En Jozef heeft mensen gezocht om hem mee te helpen met lassen. En dat heeft hij gevonden in Bladel bij het mbo Lastechniek. Er zijn leerlingen van een jaar of 17, 6 man, die hebben hem daarmee geholpen. En dat was een geweldig project. Het heeft heel veel impact ook gehad, ook bij hun in de buurt, maar ook weer bij ons in de buurt. Ook in dit seizoen heeft de Engelse tuin weer een aantal activiteiten in petto. 25 en 26 juni hebben we een beeldhouwworkshop. Verder hebben we op 29 mei een Genieten in het Groen. Dan gaan we een landelijk picknick hier houden. We zoeken wel verbindingen met groepen en mensen om ongeveer elke maand een evenement te houden tot september. De Engelse tuin is dagelijks voor bezoekers geopend tussen 10 en 5 uur.